Ik denk natuurlijk wel een Sutere Biemke, maar dit is een echte boompje van ganzenveren. En ik lieg het niet, ik heb het 30 jaar omgezocht. En afgelopen zondag in een tweedehands winkeltje vond ik hem. Mijn feather tree heet het, verenboom. En dit is zo uniek, het is zeker 130 jaar oud. Ik zie jou kijken van, wat is dit allemaal? Nee. En hiernaast heb ik nog veel meer. Ja, dit is ook zo'n hele ouderwetse ster, hè? Ook 70 jaar oud. I'm going home for Christmas. Do you wonder why I'm glad? Ballalala. I've got a great big kiss for... Wat heeft om Christ? Bij mijn vriendjes en vriendinnetjes in Eindhoven, ik ben geboren getogen Eindhovense. Dat was voornamelijk katholiek en wij waren van protestantse huizen. Ja, en heel vroeger was het een heidens teken om een kerstboom te hebben. Maar als iemand het had, nou, dan raakte ik niet uitgekeken natuurlijk, prachtig. Maar met kerst waren wij altijd naar Friesland toe. En naar Beppe, is er Huis ter Veen. Dus, maar toen zijn we wel eens een keer een kerst thuis geweest in Eindhoven. En dan had mijn moeder zo'n groene tak achter een schilderij. En daar hingen dan een paar balletjes aan. En die vond ik terug toen moeder overleden was en we het ouderlijk huis leeg moesten maken. En zo is het eigenlijk begonnen. Het spannende is ook het vinden. Ik ben op het ogenblik erg druk zoekende, maar soms ben ik 2 uur op stap en kom ik met 1 balletje thuis. Ja, dus het is heel moeilijk. Het is vooral, ja, het is een rage geworden nu. Ja, hè? Ja, en vooral een heel erg leuk, vooral jonge mensen. Mannen en vrouwen, maar vooral meisjes. Maar die hebben het bij opa of overgrootouders ontdekt. Of hebben een doosje gekregen. En gaan dan verder verzamelen. Dat is ontzettend leuk. Het is vintage. En vintage is in. En dat is leuk, want dan krijg ik ook jongere klandizie. Het is gewoon een tik. Een hele leuke, onschuldige hobby. En deze hele winkel is eigenlijk ontstaan uit allerlei verzamelingen. En al lang met pensioen. En AOW natuurlijk. Maar nee, ik denk dat ik uiteindelijk hier gewoon omval.